Deze week in Limbourgeois, Limburgse delegatie op Wereldexpo Milaan en veel sterren op jubileumlunch bij Twan Hermsen. Massale drukte hier op de Wereldexpo in Milaan. Bijna alle landen presenteren zich hier, dus ook Nederland. En deze week is het de beurt aan de provincie Limburg. Die pakt uit met de Brightlands campussen. De technologische ontwikkelingen op de campussen van Brightlands stonden centraal en daarnaast presenteerden Limburgse bedrijven, de Universiteit Maastricht en de brandingorganisatie Connect Limburg zich in Milaan. De Wereldexpo trekt dagelijks maar liefst 150.000 bezoekers. Ja, op deze Wereldexpo bent u dan hier om puur Brightlands te verkopen, zeg maar, of heel Limburg? Ja, belangrijk dat wij Limburg als een internationale regio presenteren. Met Noord-Rijn-Westfalen en natuurlijk onze Belgische buren. Dat is heel belangrijk. We hebben hier heel veel zakelijke contacten, dus we doen ook veel zaken met bedrijven. En het is natuurlijk ook een stukje teambuilding, want er is inmiddels van honderden mensen zijn in Limburg bezig vanuit de universiteiten, hogescholen en bedrijven om samen te werken rond die kenniseconomie. Nou ja, dat is ook gewoon goed voor die mensen om elkaar hier te treffen. En wat vindt u van de expo? We zijn nu in de Belgische stand, we waren in de Nederlandse stand. Ja, wat mij dan toch opvalt is dat ik hoor dat wij als Limburg ons goed gepresenteerd hebben. Maar als je de Nederlandse stand vergelijkt met bijvoorbeeld de Belgische stand, dan is dat toch, dan doen de Belgen dat beter, laat ik het netjes zeggen. Of Nederland had het misschien door de Limburgers moeten laten doen. Ja, misschien kunnen wij dat wel beter. Ja, je moet ook gewoon investeren. En je ziet ook gewoon dat uiteindelijk Limburg, onze economie draait eigenlijk helemaal op buitenlandse contacten, buitenlandse investeringen. We zijn nummer 2 in Nederland qua buitenlandse bedrijven. Ja, misschien moeten we de volgende expo ons daar gewoon als Limburg presenteren namens Nederland. Ja, ik meen dat u al eerder had gezegd van Brightlands is al heel bekend in Limburg, maar nu moet het vooral internationaal bekend worden. Absoluut. Brightlands is een jaar geleden gelanceerd en het gaat heel goed met de brand. We worden steeds bekender in Nederland. Maar Brightlands is om ons op de wereldkaart te zetten en daarom zijn we hier op deze expo hier in Milaan. Export naar Italië. Dan naar Rusland, China, India samen. We kijken allemaal naar China enzovoort. Het is natuurlijk een groeimarkt. Maar we hebben hier toch ook nog wel veel handel. En aangezien Limburg toch een drietal topsectoren heeft, waar we echt ook de maatschappelijke vraagstukken ook van deze regio kunnen mee helpen oplossen, is het goed om je hier ook te presenteren. Dus het hoort ook bij mijn werk als ambassadeur, zeg maar, voor de provincie Limburg. Uiteindelijk moet het meer business naar Limburg brengen deze week. Uiteindelijk moet het meer business naar Limburg brengen. Maar dat begint met het planten van een zaadje, zoals we dat dan mooi noemen. Hè? Ja, een Italiaans zaadje. En in dit geval een Italiaans zaadje. Ja, u bent wel vaker op allerlei internationale conferenties all over the world. Hoe ziet u dan de presentatie van Brightlands hier in Milaan? Ja, kijk, het is natuurlijk een spannende omgeving omdat de hele wereld is hier. En het is natuurlijk op zo'n plek heel makkelijk contacten te maken. Bijvoorbeeld, ik ben vanochtend al aangesproken van een collega van een universiteit in Milaan die vergelijkbare programma's hebben en nu onmiddellijk met ons willen samenwerken naar onze presentatie. Dus dat gaat hier heel makkelijk en dat helpt wel omdat iedereen hier is. Dus het levert ook echt wat op? Ja, het levert echt wat op en ik heb ook van collega's gehoord, zowel onderling Nederlanders die elkaar niet kenden over hetzelfde onderwerp werkten, maar ook natuurlijk aangesproken te worden door collega's van Italië of andere landen. Dus dat is echt matchmaking hier. Wat vond u van de Limburgse presentatie tot nu toe? Nou, ik vind het geweldig. Wat is het belang daarvan? Nou, ik vind het geweldig, omdat op deze manier, en ik vind het initiatief van de provincie Limburg vind ik geweldig. Hè? Omdat zo leer je meer van wat Limburg te bieden heeft. En dat is echt topkwaliteit.
Het is een geweldig mooi spul, prachtige technologie dat ze te bieden hebben. Voor mij moeten we nu een stap verder gaan. En we moeten proberen om, als Limburg althans belangstelling voor is, om die link te maken met Italië bijvoorbeeld. Als de synergie is, als er complementariteit is, als die kennis gebruikt kan worden hier en dat we ook in Limburg gebruik kunnen maken van de kennis hier, dan hebben we business. Ter gelegenheid van het 25-jarig bestaan van zijn eigen restaurant in Maastricht organiseerde Twan Hermsen een bijzondere lunch met veel sterrenkoks en bekendheden. Zij kwamen een van de grondleggers van de Nederlandse gastronomie uitbundig feliciteren. Ja, Twan was ook jouw leermeester, althans een van de, toch? Ja, zeker een van de, maar wel degene die wat mij het allermeest geïntegreerd heeft. Ja? Ja, hij is een prachtvent. En als je dan ziet, ik was in het buitenland al geweest toen ik in Juliana begon. En in die tijd kom je in een keuken terecht van Twan. Die doet alles op een totaal andere manier als dat ik gewend was. Ik kwam uit Duitsland vandaan, dus dat is echt ongeveer wel een beetje... Daar is het allemaal harde hand en hier was het meer op de respectvolle manier. En dat heeft mijn ogen wel geopend. Je kan namelijk een bepaalde kwaliteit neerzetten. Niet alleen maar door korte termijn politiek, door middel van hard schreeuwen, brullen en doen. Maar je kan ook respect afdwingen door een kwalitatief hoogwaardig product neer te zetten en als mens kwalitatief te zijn. En dan gaat iedereen in de pas lopen en dat vond ik fantastisch bij Twan. Ja, jij hebt nog jaren hier gewerkt. Ik kan me nog herinneren in de tijd dat er 2 sterren waren. Zelfs nog een tijdje alleen de keuken getrokken toen hij ziek was. Wat betekent Twan voor jou? Ja, mijn gevoel, mijn leven, Twan is mijn basis. En we hebben samen die 2e ster gekookt. En het was ik ben zijn chef geweest, naast hem gestaan. Ik heb aan de ene kant het geluk mogen hebben dat hij ziek werd. Mag ik niet zeggen, eigenlijk. Maar zo ben ik wel een beetje op eigen benen komen te staan. En we hebben continu natuurlijk heel veel contact gehad, Twan en ik. En ja, Twan is gewoon hoe noem je dat? Het is gevoel. Hij zit bij je. Je proeft nog altijd zijn kreeftensoep. Je proeft nog altijd zijn eendenleverpastei. En iedere keer is het... weet je, wij hebben lief en leed gedeeld. Elke dag. Dag en nacht. Dus. Ja, maar goed, dat heb je jaren, hè? Achter de pannen gestaan, hè? Ik heb hier bijna 3 jaar achter de pannen mogen staan, ja. En? Maar ook al 3,5 jaar natuurlijk bij Juliana met Twan. Dus ik heb bijna 7 jaar met Twan mogen werken, ja. Aan zijn zijde mogen staan, hè. En wat het er voor die betekent en voor de gastronomie in Nederland? Ja, dat hoef ik eigenlijk niet te zeggen. Dat heeft heel veel voor mij gedaan, hè. Ik was 17 toen ik binnenkwam bij Juliana. Ja. Hij heeft me laten gaan, want ik ben toen naar de wijde wereld in gegaan. En toen heeft hij me weer teruggehaald hier in Maastricht. En hebben we samen de eerste ster gekocht. Dus dat is heel bijzonder. En je kunt zo zeggen dat ze mede door hem, het vak verder geleerd hebben? Jazeker. Ja. Als ik meneer Hermsen niet wordt tegengekomen, dan worden wij angsters gegaan. Hè. Alweer een leerling van Twan die 2 sterren nu al bij elkaar heeft gekookt. Dat is bijna een recept van hem. Ja, je zou het bijna zeggen. Ja. Dat is bijna ontelbaar zoveel. Ja. Ja. En jij hebt bij hem gewerkt bij Juliana, hè? Juliana en hier heb ik ook nog met hier ook nog? Ja. Oké. Hoeveel jaar in totaal? Ja, in totaal ik denk een jaar of 4 samen. Ja. En wat is je het meest bijgebleven wat je van hem geleerd hebt? Ja, wat je net ook al in de speech zei. Het is gewoon een hele amabele man en heel rustig, heel zachtmoedig en een grote inspirator. En mijn eerste echte grote leermeester. Ja. Zeg, en nu dus met zoveel leerlingen van je hier in de zaak, ja, dat is toch een bijzonder moment, neem ik aan. Hè? Dat is ontroerend. Ja. Dat meen ik echt. Ik zag ze net allemaal binnenkomen en echt, het was echt ontroerend. Ja. Dus, zo warm, zo fijn dat ze er allemaal zijn. En je ziet er iedereen, dat is het ook geweldig om hier te zijn. Ja, dat is geweldig. Ja. Nu in ieder geval is het jubileumjaar.
Dat duurt een heel jaar op zijn minst. Ja. En daarna nog, wie weet. Ja, je weet wat nog allemaal komen gaat. Ja. Dus moeten we dansen, moeten we vrij, moeten we lachen en drinken vol vuur. Lief, hou me vast, want nu ben ik nog bij je. Tijd is toch geld, dus het leven is duur. En ik merk elke dag dat ik me vergis. En dat er dan nog een uur over is. Ja, hoezo hier een liedje komen zingen bij een jubileum lunch op de maandagmiddag? Ja, dat doe ik echt nooit. En alleen bij hele goede vrienden. En Twan is een hele goede vriend. 25 jaar of 23 jaar geleden hebben we elkaar hier leren kennen in Maastricht. De dag dat hij zijn eerste ster hier kreeg. En dat werd een hele bijzondere avond. En daarna zijn we vrienden gebleven. Ja. Bijzondere avond en nacht, begrepen. Ja, het was na mijn voorstelling. Dus ik kwam zeg maar om 6:30 binnen. En ik ben om 6:30 's ochtends. Hij had een ster, hij was uitzinnig en terecht. En daarna zijn we altijd hier gebleven. En altijd 's nachts met mijn club, als ik hier heb opgetreden in Maastricht. Dan eten wij hier regelmatig met de hele groep. Met de techniek en de muziek. En ja, die zijn op die manier ook vrienden van Twan geworden. En ook een fan van zijn keuken? Ja, absoluut. Ja, huiselijk en leuk en goed. Echt goed.